Onwissens rondom de Sinterklaasintocht in Dokkum dit jaar troch een tekwart om budget. Op de Admiraliteitsdagen waard al een eerste inzamelingsactie houden. Nou is ook online een crowdfunding begonnen om het streefbedrag van €8.000 op te heljen. Een Sinterklaasintocht net in Dokkum, dat kan wat u betreft net. Dus vandaar dat we zijn, wat kunnen wij doen en hoe kunnen wij dit toch mogelijk maken. We willen natuurlijk ook sponsoren zieken. We gaan de winkels ook nog bij deel, maar wij zijn hoe mooi zou het wezen dat alle Dokkumers of dat sommige Dokkumers ook gewoon iets bijdragen kunnen. De organisatie kreeg alle hier een stiepen vanuit de gemeente Noord-Eerst-Friesland en de ondernemingsvereniging Dokkum. Maar het bedrag van de ondernemingsvereniging wordt minder. De wereld veroordeelt gewoon. De consument kiest om cadeautjes te kopen via internet. En omdat het Sinterklaasverhaal toch een prutte cadeautjes gekocht wordt van band. En wij geen watersportwinkels weer meer hebben, is de keuze dus zo dat we de Sinterklaasintocht wat liedste doen en de cent aan andere dingen besteden. De intocht zulde dit jaar oors uitzien in Dokkum. De organisatie zet in op de Nijmidje zodat er met luchtwerken worden kan. Nou, we zijn nog druk dwaande met de route, hoe die ridden gaat, maar de zullen route wezen. En we willen eigenlijk alle band oproepen om de lampion mee te nemen die ze meidje op squallen. Want dat lijkt dus een heel mooi gezicht en ik denk dat dat voor iedereen dan heel erg mooi wordt. Dit idee speelt al volle lange bij u. Voor hen hier de avondintocht van Elburg, dat altijd een heel mooi plaatje is. En dat lijkt u ook altijd een mooi om te doen. En dit wordt juist het moment om een keer wat oors te doen. Allemaal van over, ik ben zo waanzinnig nieuwsgierig. En kunnen jullie nog even roepen, reportage Piet! Je hem zissen één keer een crowdfundingsactie, maar ben je hem net bang dat je hem volgend jaar weer voor hetzelfde probleem staan? Ja, klopt. En daar zijn we nu al mee bezig. En dan krijgen we ook wat hulp mee, want we gaan deze groep ook wel wat uitbreiden. En dan ben je wat contacten met wat ondernemers die je nog wat meer kunnen doorhalen, steeds maar. Die ons wat helpen. En dat we straks ook een plan gaan maken dat dit probleem volgend jaar net weer terugkomt.